Wa Sweet Konaini. 1 juli 2021. 158 jaar afschaffing slavernij in Suriname. Welkom erbij. Ik ben Rosita Leeflang en ik praat heel graag over Kaseko muziek, voor het geval u dat nog niet wist. En vandaar, er is een Facebookgroep, Kaseko Goes Grammy. Vanuit die groep hebben we het initiatief genomen om vandaag een beetje extra te praten over de Kaseko muziek. Voordat ik u ga voorstellen aan onze gast, wil ik een boom biggie sweetie grantangi geven aan Caribbean Drive, die deze live feed mogelijk maakt. Dankjewel Caribbean Drive. En uiteraard Residence Inn. Een mooie plek waar we op dit moment ook zitten om u de live te brengen. Grand Tangi, Residence Inn en Caribbean Drive. En dan stel ik u gelijk voor aan onze gast, Masra John van Sweet Konaini. Grand Tangi, mis don graag na in het programma voor takwam Sweet Tori voor Akaseko tide. En me veel misdrijf Sweetie, tapa mas paside tide. Oké, dank. Nou, dat we van nodig. Ja, sade. Oké, vandaag gaan we dus praten over de Kaseko muziek. We gaan een kleine trip maken door de muziek van de jaren 70, 80 en 90. En ik zeg bewust klein, omdat het onderwerp natuurlijk veel groter is. En we gaan daarbij gelijk van start. En ik wil gelijk beginnen in het jaar 1970. Want ik denk dat Orchestra Washboard ergens eind jaren 60 werd opgericht. En een van de populairste leden was uiteraard Lieve Hugo. Op drums en vocals. We kennen ook Mighty Botai die de percussie deed. Mighty Kusi, vocals. Mighty Power, hoort u dat? Alleen maar Mighty namen in de namen van vroeger. Was ook vocals. Antonio Plato was de leider. Carlo Brandon, saxofoon en Harold Schet, de trompet. En er wordt gezegd dat eigenlijk Orchestra Washboard het begin is van de hedendaagse Kaseko zoals we het nu kennen en ervan houden. Klopt dat, John? Ja, toch wel een beetje, maar natuurlijk, Ibabwa Ripis Manafesi, die nog ben de populair, omdat Solisi, de Sanepsa, er gebeuren dingen, mensen zijn niet zo geneigd om op de voorgrond te treden, maar die toch wel een spoor hebben verdiend voor wat die Kaseko betreft. Uiteindelijk is het washboard en toen asan be play suma e pot pokuta plat. Aha. Na des madat be brokoka doro. Dus if you be make plat fosi, dus ma be na no be sabi. Ja, ja. Okay. Dus ino be na teri, maar iba buan tumang de maleki real sranang kule kule. De madat be play pokutu. Ja. Maar koda ken so a eerste band die kadoro nawang plaat sang seki kondre bij de washboard inderdaad. Okay. En omag taking alafasi, washboard had goede muzikanten, Ja. die Karwan toen heeft ding. En dat heeft ook een bijdrage geleverd tot een goed product. En daardoor is washboard ook een van de gangmakers geweest voor populariteit. Nou, zo ade. En Mikara ning kaba, lieve Hugo. Lieve Hugo ben de collect dromang in washboard. Toen begon hij te zingen. En toen ging hij naar Nederland met washboard. En werd hij gevraagd om terug te komen naar Nederland om meer muziek te maken. Dus lieve Hugo heeft de muziek naar Nederland gebracht. De moderne, de Kaseko. Dat is het idee. Is dat zo? Ja, kijk, we moeten eerlijk zijn, lieve Hugo, bij Awan Tongsi Sweetie Sting. Dus als Sting van Ja, man, man. bij pas in een kaseko, dus lik van es man, bij wan jera kaseko na alle de instrument, dan berekent dat als Sting sabe de van nudu ja kaseko fuji, a kaseko awarang, Ja. masra iko lieve Hugo, bij Ja. aba zuiver Sting van sandati. Dat is de meki, die agwe na een washboard, a meki de poku na een washboard, a mek want to poku ja sang een washboard, da agwe, dat de ma yoken ora trasita, Wanija. Wanija. Ja, ja. Ja, en amek mooi pokoe nanga egi band, Happy Boys, ameki. Voordat hij uiteraard stierf. En daarbij moeten we zeker ook de namen noemen van Stan Lockin en Alberto Gemert. ja. Die hebben bijgedragen aan de muziek van Lieve Hugo. Ja, zeker weten. Die mannen waren de arrangeurs. Lieve Hugo bij Barpuru en de man bij
weer crossing, Ja. blaaswerk en Ja. dat soort dingen. Dan de arrangementen, de maar dat bezit kon. Ik kan Renekba, Stan Lockin, noem maar op. En dat soort toffe muzikanten. Die zorgen ervoor dat als aan bij een juiste proportie sabe vang de pokoe voor Livo Hugo op. Dat was Oké. zonder meer zo. Ja, dan gaan we nog even in de 70s blijven, want Ewald Krolus gaat in 1975 naar Nederland en hij richt er Caribbean Combo op. En het wordt dus een Rotterdamse band. En dan ga ik ook daar namen noemen, want Ubuntu fu Karning fu Gigrani na des maar sam Mick Akaseko toen. John Campbell, Iwan Chonacon, Leslie Leeflang, August Cabenda, Ramon Lapara. En Ramon Lapara was later de oprichter van Master Blaster. En dan, hij heeft 1 album uitgebracht, die Sweetie Bamaro. Dat is zijn bekendste album geworden. En dan zien we Winti Poku op dat album. Winti Nanga Kaseko. Ja, Winti, boven Kaseko Poku, de man krap puro uit a Winti Ja. singi. Mhm. Dus de boven Winti singi, de man teken de man potet op Kaseko style. Ja. So, like voor het again, Ja. modern. Ja. Dus Winti Poku de man chakon pot op Kaseko style, waardoor eigenlijk a Winti Poku no de so ser moro Winti lek voor sabing, maar hij kon gewoon normaal dans poku. Ja. En wat lof de poku, ik kan karaneng. De Poku of Iko toe. Ja, boven Ja. de poku, Ja. na poku sa des maar besing a Winti pre. Ja, ja. De man chakong, de man set woroko sanji de pot blaaswerk, de mooi drong. Ja. Mooi futu, iben kan dans ding. In een dans baka futu na de soort san dat de man charen kong in een sweet systeem dat je kan dansen mooi. En dat heeft Livo Hugo aardig gedaan. Ja. Met een heleboel nummers die, waarvan je zou kunnen zeggen dat ze voorheen Winti-nummers waren. Ja. Ja, maar voor mij des maar vier is Sawetaki omdraaien ook natuurlijk toe. Dus we gaan nu luisteren en genieten van 2 Kaseko-nummers die in de jaren 70 ontzettend populair waren. Jij moet hier komen dansen. Nawan sheng, nanga den tini pudi siteng. Nawan sheng, nanga den den habi wan dropu sheng. Senzi mini kona moto, you can shit in a photo. If you look then you must love, pushi for the waka top de anu. Wala sha tru na nyu milira. If you no look boo, I put you on stop. Terentine ko, brada moro betrailong. Di makaliman arkaikan marang company. Sonde na wadrasei, ukam primi tru menele. Wantu denti ni bepsa, asan ben trobi wa orupa. Opa pipa ben grat padong, na ben saka fike na grong. Wena barwan bigi lavu, wanta ben si enta bakatu. Bala sha tru na nyu milira. Devi no look boom, I put you on stop. Terentine ko, brada moro betrailong. Di makali manarkekan marang komani.
maar Joosje ben actie parentini die severi. Weet dat je oma's hebben geen spijt, het is de mode van deze tijd. Voor ze humbe weer oyachi, nanga koto onder de knie. Maar wat grossi kondirino, make it a hori one day a show. Well I shot to through, na you many rock. If you no look boom, I put you up stop. Terentineco, brada moro betraylo. Di makali manar kaikan, marang kumani. Mara Congo Marachi, Mara Congo Marachi, Mara Congo Marachi, Konami Oso Congo Marachi. Mara Congo Marache, Mara Congo Marache, Mara Congo Marache, Konami Oso Congo Marache, Mara Congo Marache, Mara Congo Marache, Mara Congo Marache, Konami Oso Congo Marache. Mara Congo Marache, Mara Congo Marache, Mara Congo Marache, Konami Tenti Congo Marache, Mara Congo Marache, Mara Congo Marache, Mara Congo Marache, Konami Oso Congo Marache. Congo Mara today, Mara Mara, Congo Mara, Pisa Mara no more, Mara Mara, Congo Mara today, Mara Mara, Congo Mara, we the Mara no more, Mara Mara, Congo Mara, Mara Mara, Congo Mara, Mara Mara, Congo Mara, Mara Mara, Congo Mara, Mara Mara, Congo Mara. Mara Mara Congo Mara, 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 the Mara today, Mara Mara Congo Mara, oh Visa Mara no more, Mara Mara Congo Mara, we the Mara no more, Mara Mara Congo Mara, Visa Mara today, Mara Mara Congo Mara, Congo Mara today, Mara Mara Congo Mara, Congo Mara no more, Mara Mara Congo Mara, baby the Mara no more, Mara Mara Congo Mara, we the Mara no more, Mara Mara Congo Mara, Congo Mara today, Mara Mara Congo Mara, Congo Mara no more, Mara Mara Congo Mara, we the Mara no more, Mara Mara Congo Mara, Isa Mara today, Mara Mara Congo Mara, we the Mara no more, Mara Mara Congo Mara, Isa Mara today, Mara Mara Congo Mara, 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 Mara Mara Congo
Mara tide, Mara Mara, Congo Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Pide Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Isa Mara tide, Mara Mara, Congo Mara, Pide Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Isa Mara tide, Mara Mara, Congo Mara, Pide Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Isa Mara tide, Mara Mara, Congo Mara, Isa Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Pide Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Congo Mara tide, Mara Mara, Congo Mara, Congo Mara tide, Mara Mara, Congo Mara, Congo Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Congo Mara tide, Mara Mara, Congo Mara, Congo Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Pide Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Isa Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Congo Mara tide, Mara Mara, Congo Mara, Congo Mara tide, Mara Mara, Congo Mara, Isa Mara no mo, Mara Mara, Congo Mara, Isa Mara. Ja, en sarang po kulang ayan eh. Ja. Soms je snapt dat pas dans vloer je praktiseert bij je komt kus doeren want Nee, bij zap sana sani. Fosi aso de ma be play toch. Dat de ma be no de me play one poco en dat poco duurt bijna een half uur. Ja. Maar fosi dat de ma be play two poco. Oké. Dus dat we play one poco puro, dat de be take one trawang. Maar no na One poco iguana lange ai. Oké, dat waren de nummers van Orchestra Washboard, die mini-kotten uit 1970. En het heeft een verhaal, maar ik ga dat verhaal nog met u delen. En bij Washboard moet ik ook nog de namen noemen van Gietel, die op de bas was, en Fasilda, een gitarist. En daarnet hoorde u de song Mara Mara van Ewald Krolus en Caribbean Combo. Die song is uit 1979. En duidelijk dus een Winti Poco, die lekker Kasiko klinkt. Dan gaan we naar de jaren 80 en ik begin in het jaar 1980 zelf, want dan krijgen we Kaseko Masters met namen als Adelie op drums, Blikslager ook op drum, Shem Blom, die man met die sweetie taki, hij zong, Burgerust, basgitaar, Dance op trompet. Johan Melen, ook Miller genoemd, hij zong ook. Mighty Phillips was op de saxofoon en Kenneth Vers was op de gitaar. Eén naam die ik echt moet noemen, als we praten ook over Kaseko Master, is het Imro Lioanye. De bijdrage van Imro Lioanye aan de Kaseko, John, wat is die? Ja, is heel groot, omdat ik natuurlijk de geschiedenis van Imro ken. Hij heeft hier en daar een aantal bands gehad waarin hij zong. En uiteindelijk is hij beland bij Kaseko Masters. Hij heeft door zijn toetreden bij Kaseko Masters bijgedragen aan de populariteit van de band zelf. Met nummers als Hori Blow en noem maar op. Nummers die echt insloegen. Maar ik moet misschien ook eraan toevoegen dat je even voor Umro ook een andere, want Kaseko Master heeft een aantal generaties muzikanten kort na elkaar. Ik was ook een van ze toevallig. Oké. Ik heb ook gespeeld in Kaseko Master kort, een jaar of 2. Ja. En zo zijn die generaties. Maar Kaseko Masters is een van de bands geweest, dat moeten we toegeven, die toch haar sporen heeft verdiend binnen de Kaseko-wereld van Suriname. Okay. En ook, tenminste, nu zie je de nazaten van Kaseko Masters nu tekeer gaan in Nederland. Die zonen van Philips. En die hebben de Kaseko Masters naam zo'n beetje behouden. Met Super Kaseko en toestanden. Dus ik moet zeggen van Umro, net wat je zo net aangaf. Umro heeft natuurlijk een heel grote bijdrage geleverd aan Kaseko Masters. En jammer dat er misschien weinig aandacht aan de persoon van Umro zelf in de Kaseko-wereld is besteed. Het zal wel nog komen, maar ik weet wel dat hij toch wel vanaf de Kaseko haar intrede in Suriname heeft gedaan.
heeft deze man toch wel bij die oude Latino's. Ja. En hij heeft een typische stem toch? Dus Ja. Jere Asting heeft echt die Kaseko ja, stem. als je die oude Latino's nummers hoort van Loco Fadeng Manjalai, dan praat ik over de 60er jaren. Was Euro al in de eten. Dus het is wel een zanger die toch wel een beetje zijn sporen heeft verdiend. Ja. Wij hebben hem in 2018 een award gegeven. En ja, ook natuurlijk als vorm van Granny. We gaan straks naar een van de nummers luisteren die hij heeft geschreven. Dat is die wijsvinger. Want op de dansvloer gaan al de vingers sowieso omhoog. Maar een groep waar ik het ook toch even over wil hebben is Master Blaster. Zij werden in 1982 populair met nummers als je mij een vingertje wijst. En er wordt gesproken over de Montunu-stijl bij Master Blaster. Kan jij dat uitleggen? Wat is de Montunu Kaseko-stijl? Nou, hoe ik het weet, Montunu is een Surinaamse benaming van monotoon. Oké. En dat is de wijze waarop de basgitarist de tonen aansloeg. Je hebt positiespel van de bas in die Kaseko. Kan je in vele Kaseko's horen dat er positiespel wordt gespeeld. Ja. Maar dan heb je een moment waar het nummer een bepaalde tempo neemt. Dan begint men Montunu te spelen. En die Montunu is dus dat hoor je constant als basloop. Maar nu, ik weet niet op basis waarvan zij dus misschien hebben ze dat veel ingebouwd in de muziek. Omdat die Montunu natuurlijk een combinatie is van verschillende muziekculturen. Ja. We moeten weten, die Latijns-Amerikaanse. Die Kaseko heeft ook Latijns-Amerikaanse invloeden. Ja. Vooral wat de instrumenten betreft. Het soleren in bepaalde Kaseko-nummers van die blaasinstrumenten is zuiver Latijns-Amerikaans. Ja. In bepaalde nummers. En ook van de Franse kant, die Compagnie Creole. Ja. Die toestanden hebben ook een invloed gehad in de Kaseko-muziek. Dus het kan zijn dat daardoor zij veroordeeld zijn dat die Montunu-benadering bij hun ook past. Oké. En dan, we moeten het er even over hebben. Vrouwen in de Kaseko. Zo zijn er weinig. Ja. Ik ken Uma Prisiri onder leiding van mevrouw Mildred Pools. Ja. Maar weinig vrouwen in de Kaseko. En dan we moeten ook de naam noemen van Fransje Gomez. Ja, een heleboel Surinaamse vrouwen hebben hun sporen verdiend ook in de Kaseko. Maar ze zijn ondersneeuwd geraakt op de een of andere manier. Ja. Misschien is het, lag het aan de cultuur, hoe men er tegenaan kijkt, een vrouw in een Kaseko band. Maar je noemde de naam van Fransje Gomez, is één van ze. Maar na Fransje Gomez heb je ook mensen gehad als Hunsel, hoe heet die dame Hunsel? Annemarie Hunsel, die ook zong. Ja. Je had die dame Meynals, die had ook een band. Ja, Lilian Meynals had ook een band. Uma Lobby. Ja. Dus die mensen hadden ook een behoorlijke bijdrage in de muziekwereld. Ja. En vandaag de dag, ook in Suriname, zijn er mensen die niet bekend zijn. Ik noem een dame als Helga. Helga zal bij wel vele bands bekend zijn, omdat ze gek genoeg in een heleboel bands heeft gespeeld. Ze heeft gespeeld in Kaseko Masters, ze heeft gespeeld in hoe heet die band weer van, in elk geval die Winty Band. Ze heeft in een aantal Winty Bands gespeeld, gezongen als voorzangeres. Ze heeft ook gezongen in Limbo. Ja. Die Helga. Maar Helga, hoe nog meer? Je kent de familienaam niet. Iedereen was Helga. Oké. Vroeger, je noemt iemand bij de naam en je kent de echte naam niet. Ja, en niemand komt op het idee, maar hoe heet je eigenlijk? Precies. Oké. Maar ze is er nog, denk ik. Ik heb toevallig 2 jaar terug heb ik er even gezien. Ja. Maar zij is ook iemand die haar sporen heeft verdiend toch? Binnen de Kaseko als zangeres althans.
Dan moeten we Helga gaan zoeken. Als u Helga kent uit de Kaseko muziek, laat het ons weten. Ook als je een vraag hebt, kun je de mensen die in onze Google Meet zitten, je mag vragen stellen. En als John ze kan beantwoorden, dan gaan we die ook beantwoorden. Ja. We gaan luisteren naar de muziek van de jaren 80. We beginnen met Kaseko Masters en Die Wijsvinger. Het is geschreven door Imro Liouani. We gaan ook een stukje luisteren naar Master Blazer. Dat is Nederlands-Hollandse, Montunu-stijl, Latijns-Amerikaanse Kaseko. En dan uiteraard luisteren we ook naar een stukje vrouwen in de Kaseko. Uma Prisiri met Nyan Faro. O que frio captura, o que frio captura. En nu alle vingertjes omhoog. Maar als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Wow. Loop je nou maar, als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Lomo, zal ik je wat bewijzen. Mijn liefste, dan zal ik je wat bewijzen. Als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Als je mij je vingertje wijst, dan zal ik je wat bewijzen. Hoezee! Master Blaster in KRO. Frankie, oh jij moet...
pasaba. Muyami di yamanu padi wotu pasake. Mayu kunjalawa mi pi ay kunjalawa sorgo gadu. My kunjalawa mi pi ay kunjalawa mama wo. Muyami di yamanu padi wotu pasake. Yes, the best manu by like Naya boy data manu. My kunjalawa mi pi ay kunjalawa mama wo. Kunjalawa mi pi ay kunjalawa asebe. Muyami di yamanu padi wotu pasake. Muyami di yamanu padi wotu pasaba. Bodo mi ku bodo nyo. Ala mi finger na mi waist finger. Ala mi finger na mi waist finger. Yeah, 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 yeah. Ala mi finger na mi waist finger. Ala mi finger na mi waist finger. Ala mi finger na mi waist finger. Yeah, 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 yeah. Ala mi finger na mi waist finger. Hey, ala mi finger na mi waist finger. Ala mi finger no more na mi waist finger. Yeah, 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 yeah. Ala mi finger no more na mi waist finger no more. Ala mi finger na mi waist finger. Ala de finger puli na mi waist finger. Yeah, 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 no more, yeah, yeah, yeah. Ala de finger puli na mi waist finger. Het blijft altijd een feestje wanneer Imro dit lied zingt. Hij zong het een paar jaren geleden bij ons Kaseko Festival. En het is altijd gezellig, want alle vingers, wijsvingers, moeten absoluut de lucht in. U hoorde tussendoor ook al, voor wijsvinger hoorde u het nummer Gushalawa. Dat is dus van Paul en de Mixmo Stars. Het is een song uit 1985. En het is de B-kant van een plaat. Dus dat nummer Gushalawa is de B-kant van een plaat. En als u vroeger was, eigenlijk, weet je, in de muziekwereld, als de plaat op A-kant stond, werd het populair. B-kant was eigenlijk, je weet wat, er moest muziek worden gemaakt, dus dan werd dat op de B-kant geplaatst. Maar de B-kant van dit nummer, want we kennen ook die Baina Lonka, die staat ook op de B-kant. En daarmee, het zijn populaire nummers geworden van Paul van Dalen en de Mixmo Stars. Ik noem de naam Paul van Dalen en ik ga het ook gelijk erbij zeggen. Paul van Dalen is ook de schrijver van het nummer. Hij heeft het ook gezongen met de Mixmo Stars, Witte Visie. Het nummer waarmee Iwan Esseboom
ontzettend populair is geworden. Iwan heeft toestemming gehad van Paul om het nummer te zingen. Ze waren twee grote vrienden. Maar ik wil het met John erover hebben. De invloed van onze Maronbroeders op de Kaseko muziek. Ja, inderdaad. Laat me het zo zeggen. Een tijdje terug, en dat is misschien de eind 70er jaren. Toen waren ze nog niet toegetreden tot het veld van de Kaseko muziek. Je had groepen zoals een Chocho Pokina, die meer muziek brachten voor hun mensen uit het binnenland. En zij waren meer in Abrabrochi en omgeving. Ja. Laimo Bradibanti, Ja. dat soort groepen. Ja, Die ja. brachten uitsluitend, of laat me zeggen voor 90%, brachten ze Aleke muziek. Ja. Maar Cosmo Stars heeft zich dan voorgenomen, heeft zich dan zodanig georganiseerd toen met goede muzikanten. Dan noem ik jongens als de gebroeders Vrede, Ja. die allemaal, de drummer was een Vrede, de bassist was een Vrede, een van die zangers was ook een Vrede. En dan had je Thuis, die saxofonist, die was de leider van de band. En die hebben een doorbraak, ook die was Kenneth Vrede, een van die zangers. Ja. En die mensen hebben kans gezien om door te breken in de Kaseko-markt. Ja. En ze hebben een van de nummers die toen toch wel heel in de smaak viel, was Dami Dami One Sexy Mate. En Sexy Mate was nummer 1 op de radio, want iedereen, het viel zodanig in de smaak. Ja. En toen op alle buitensportfeesten die toen gehouden Ja, dat werden, nummer, was Kaseko Cosmo Stars. Cosmo Stars Ja. een van de smaakmakers. Ja. Het was Cosmo Stars met Kaseko Ja. Masters, Cosmo Stars met Latino's, Ja, Cosmo man. Stars met die. Ja. En zo hebben ze hun plaats opgeëist Ja. binnen de Kaseko-wereld. Oké. En natuurlijk, met alle bands is het gebeurd dat je Ja. splitsingen kreeg Ja, binnen de groepen. Ja. En Lee is Cosmo Stars in Nederland gaan optreden nadat ze zo populair zijn Ja, geworden. ja. Is een deel daar in Daar Nederland gebleven, ja. achtergebleven. Ja. Net zoals, je hebt die naam zo net genoemd, Paul van Paul van Dalen. Dalen, ja. Die is ook zijn eigen weg opgegaan Ja. en zijn eigen muziek Gaan maken. Dus dat is het ongeveer zo'n beetje met... Ik vind het mooi hoor. Ja. Ik versta vaak, want het is Saramakaans. Ik versta het vaak Ja, niet, ja. maar ik blijf erop dansen. Ik vind het fantastisch. Dank u wel, meneer Harold Seilbing, voor uw reactie. Montunu is een plek in Santiago, dat is in Cuba. En daar komt de naam in ieder geval vandaan. Nou, dan weten we dat ook. Dan gaan we naar de muziek uit de jaren 90. En dan moeten we echt noemen Conjunto Latinos. Met als leider Parani. Conjunto Latinos. Ja. Legendarisch kunnen we zeggen gewoon. Hè? Inderdaad, Parani was een legendarisch figuur binnen de muziekwereld in Suriname. De Kaseko muziekwereld wel te verstaan, zonder meer. Hij heeft generaties muzikanten opgeleid. Ja. Want hij is vanaf begin jaren 60 of eind 50er jaren is hij met Latino's bezig. Tot ergens in de 80er jaren is hij ermee gestopt. Heeft hij het overgedragen. Maar natuurlijk, tijdens het traject zijn er mensen gekomen. Nieuwe zangers, nieuwe muzikanten zijn gekomen. Maar Parani bleef maar, En Parani, zijn eigenlijke naam was Randolph Maturin. Dan weet u dat ook. En andere leden waren Leendert Reegman, dat is Mighty Linka. Hij is er nog steeds. En Raymond Lokin en Herbert Seedorf, die waren ook een paar van de leden van Latinos. We gaan straks luisteren naar die Rambigidam, Botreina Rambigidam. Maar de muziek van de jaren 70, Sabaku kwam erbij.
Ja, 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 Sabaku is er nog steeds. nee, Sabaku was niet van de jaren 70. Nee, Sabaku, 90. oh 90 Ja, ja. 90. Ja. Ja, in de jaren 90. En Sabaku is eigenlijk in Nederland opgericht. Ja. Dus die jongens van Sabaku zijn eigenlijk mensen die in Kaseko Masters hebben gespeeld. Een aantal. Anderen waren Ja. van andere Surinaamse groepen, Latino's, noem maar op. En ze hebben zich daar in Nederland verenigd en Sabaku opgericht. Ja. En ze doen het goed. Ze hebben dus een stijl, echt Ja. die rustige Kaseko-stijl, is wat ze brengen. Ja. En, want je kan die Kaseko natuurlijk op verschillende tempo's brengen. Kan je brengen, ja. Ja. Ja, ja. En hun tempo is Ja, en dit is rustig. Lobapopo. Ja, Ja, ja. het is ook wel lekkere Kaseko muziek. Ja. En inderdaad, er zijn verschillende stijlen in de Kaseko. We zullen het er een keertje ook over hebben. Ja. Want ik kwam er laatst ook achter dat ik ken de Kamalama-stijl in de Kaseko, maar het blijkt dat ook de Kauna een Kamalama heeft. ja, tuurlijk. Oké, we gaan het er een andere keertje over hebben, maar we gaan nu even genieten. En luistert u vooral ook naar het verschil in de klank van de muziek van de jaren 90. No te
Sabaku, Alabi. Hip, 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 hip. Asana alas mas. That's the man. Sumawati kantak Vitori Minatrovio. Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Minatrovi, Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Minatrovi, Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Tida Sumawati kawai gribili Minatrovi. Dana Sumawati kantak Misani Minatrovio. Nangade Minatrovi, Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Minatrovi, Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Dana Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Dana Sumawati kawai gribili Minatrovi. Minatrovi, Next tomato. Minatrovi, Nangade Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Nangade no mono. Minatrovi, Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Ay dana Sumawati kawai gribili Minatrovi. Adaki Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Nangade Minatrovi, next tomato. Sumawati kantak Vitori Minatrovi. Sabaku time. Minatrovi, Sumawati kantak Vitori. Ja, Sumawani kan Tak Mitori Minatrobi. Met Steven Mayen in de lead. En bij Conjunto Latinos was dat Glenn Snow. Want Glenn Snow heeft een tijdje ook gezongen voor Conjunto Latinos. En hij zong dus de Rambigidam. We moeten misschien een keertje ook praten over wat er werd gezongen in al die liederen. Want ik maakte deze week ook kennis met die song van Latinos Jacopu. En toen legde jij uit wat dat lied nou precies inhield. En om te zien hoe de Kaseko muziek aan hun inhoud kwam, aan de inhoud kwam toen in de 70s, 80s en misschien ook nog in de 90s. Maar als we kijken naar de muziek, de Kaseko muziek van 2021, John. Wat is jouw mening over de Kaseko muziek nu? Laat me dit zeggen. Toen Kaseko muziek echt, toen men nog aandacht besteedde aan het brengen van Kaseko muziek met leuke nummers, had je het meer van odos, gebeurtenissen, die de man bij Putasini, toch? Toen smatje strobi om wamang, begrijp je niet? Toen oma's ma, en dan de mij potena zingen en dan verpakken ze het zodanig dat je toch wel het een plezierig ding plezier aan kon beleven. Ja. Dus, maar tegenwoordig, en ja, ik zei het reeds, odos vooral, bepaalde odos, odos, die zaken zoals het telefoon, anofu konkru smasani,
Dat soort Ja. toestanden toch? Ja. Weet je wel, want men gebruikte de telefoon vaak voor Voor concro. andere dingen, ja. No Maar- naar WhatsApp. Ja, ja, dus kan je, dat moest Kong, uit de ai, voorzet. wat moest kong, ai. Ja, maar het zijn dingen uit het leven gegrepen Mhm. die in de muziek werden verwerkt. Ja, Maar tegenwoordig zie je dat het wel een bepaalde richting opgaat, waarbij men zaken bezinkt die toch wel ja, een beetje tegen het ordinaire aanschuurt, ja. zou je ja, kunnen ja, zeggen. ja. En daar hebben vele jongeren van deze tijd een beetje schuld aan. Ze maken zich schuldig daaraan. En krachttermen worden zelf. En ze nemen het over. Hè. Dat ding is, Ja. het is een mondiaal Ja, iets. ja. Ze nemen het over van die rapgroepen, Ja, die ja. zogenaamde Ja. gangster-rap Ja. toestanden. Waarbij ze krachttermen en allerlei ordinaire dingen bezingen. En dat proberen ze ook in de Kaseko te doen. Maar ja, het is de ontwikkeling. Ja, en het Voor mij ook is het wat men leuk vindt, hè? ja, voor mij is het niet bepaald een goede ontwikkeling, zou ik zeggen. Maar ja, ik moet er maar tegenaan kijken Ja. dat het gebeurt. Klopt. Gelukkig hebben wij nog genoeg van de oude muziek en ik ontdek steeds meer Kaseko Ja. nummers. Ik ontdekte laatst Real Gano. Ik kende die naam wel, maar de muziek kende ik niet. Dus Real Gano, Ja. dat soort groepen, die zijn er. Er zijn veel Real Saranang, er zijn veel groepen waar we nog aandacht aan moeten besteden. Ja. Maar onze tijd zit erop, John. Ja, jammer. Ja. Jammer. Want het begon net leuk te worden. Maar goed. Ja, ai, Ja, we ai. zullen dan... Maar we hebben gemeend om dit te doen en ik hoop dat u er wat aan heeft gehad. Dankjewel John voor Oké, je graag. bijdrage. Heel graag En gedaan. geweldig dat we altijd op je mogen rekenen. Ja, Asa zeker. sweetie toch? Asa zeker sweetie. Ai. Oké. Dat was dan Afostentori van Fukaseko. Dank u wel voor het kijken, dank u wel voor het meedoen. Wordt u vooral ook lid van onze Facebookgroep Kaseko Goes Grammy. En de naam zegt het al, we willen de Kaseko muziek naar een internationaal niveau tillen. En vandaar dat we met verschillende initiatieven komen om dat te doen. In de groep delen we veel meer informatie en kennis. Maar dat kun jij natuurlijk ook met ons delen. Nogmaals, dank je wel voor het kijken. En ook nogmaals, want Biggie Grantangi aan Caribbean Drive. Echt zonder Caribbean Drive en Residence Inn hadden we dit echt niet kunnen doen. Maak contact met ze, want die jongens zijn echt pro-boy. Ik zeg je, ik heb hier gewoon mooi gezeten en ze hebben gewoon alles gedaan. Echt waar. Dus maak contact met ze als jij ook deze fantastische service wil hebben. En bij Residence Inn kun je ook contact maken, want ze zijn al open. En je kan hier lekker komen zwemmen. Dus waar heb je het over? Dankjewel. Ook aan het team Kaseko Goes Grammy. Dank jullie wel. Gerlind, Debbie, Meredith en Jeff. Dank jullie wel ook voor jullie bijdrage. En tot de volgende keer. Blijf luisteren en ondersteunen. Goede Kaseko. Bye.
tongo, iji tongo, tongo na matongo, usanyala machitongo, usanyala machitongo.